deze. Leuk dat je kijkt. Vandaag ga ik laten zien hoe ik deze twee opvlechten maak. En ik ga testen of bekijken of deze haarringetjes, hoe het werkt, of het werkt en of het leuk is. Dus blijf vooral kijken. Ik draag heel erg vaak deze twee vlechten. Ik vind het heel erg leuk, heel erg makkelijk. Mijn haar is uit mijn gezicht. Het blijft de hele dag goed. Ik draag dit ook heel vaak op foto's op Instagram of op Snapchat of in video's. En ik krijg dan geregeld de vraag van Elise, hoe doe je dat? Wil je dat een keer een video van opnemen? Dus dat heb ik vandaag, ga ik dat doen. En ik kocht ook bij de Claire's deze ringetjes. Dit zijn van die haarringetjes. Ik zag ze, ik dacht, hoe werkt het? En ik vroeg op Snapchat of jullie het leuk vonden als ik hier een video mee zou maken. En ik kreeg heel veel leuke reacties. Dus bij deze ga ik die ook vandaag testen. Dus ik begin met de tutorial van de twee opvlechten. En daarna ga ik aan de slag met de haarringetjes. Dus eigenlijk een soort 2-in-1 video. Dus ik hoop dat jullie het leuk vinden. Doe dan vooral een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren, want dan zie je gewoon alle video's die ik maak, zie je verschijnen. Dan gaan we beginnen. Wat je nodig hebt voor de twee opvlechten zijn wel een aantal dingetjes. Een gewone borstel. Ik heb de roze Tangle Tears, die vind ik heel erg fijn. Maar gebruik gewoon de borstel die jij fijn vindt. Dan is het handig om een kam te hebben. Ik gebruik deze puntkam. Maar je kan ook een gewone kam gebruiken. Maar dit is om je scheiding mee te trekken. Dan heb ik één gewone elastiek nodig. En je hebt ook kleine elastiekjes nodig. Voorheen gebruikte ik heel vaak beugelelastiekjes. Maar die zijn opgegaan en die kon ik niet meer opnieuw krijgen omdat ik geen beugel meer heb. Maar nu heb ik deze gekocht bij de Primark volgens mij. En dat zijn witte, doorzichtige en zwarte. Ik draag vandaag witte, vond ik wel leuk bij mijn t-shirt staan. Maar je hebt deze ook in bruin bijvoorbeeld. Of bij andere winkels, bij Kruidvat. Dus kleine elastiekjes vind ik het mooist. Want zo'n grote elastiek vind ik dan toch wat minder mooi. En dat is eigenlijk wat je nodig hebt. En je hebt natuurlijk haar nodig. Duh, heb je haar nodig. Wat een domme opmerking. Maar je hebt haar nodig. En ik gebruik dan heel graag 1 dag oud of 2 dagen oud haar. Als het nat is, kan het ook. Maar wat je dan hebt, is dat de volgende dag ben je 1 poedel. Want dan heb je het met nat haar ingevlochten. Dan krijg je allemaal krullen en dan wordt het bij mij heel erg pluizig. Dus dat is geen succes. Dus ik doe het meestal een dag nadat ik heb gedoucht. Of zelfs vandaag 2 dagen nadat ik heb gedoucht. Dan vind ik het het fijnst. En dit kapsel kan het wassen van mijn haar ook een beetje uitstellen. Als het dan een beetje vet is, doe ik een beetje droog shampoo in. En dan deze vlechten en dan kan ik er weer een dag mee door. Dus dat is alles wat je vooraf moet weten. Dan gaan we nu beginnen met het vlechten van deze twee opvlechten. Als ik de twee vlechten ga maken, begin ik altijd met een middenscheiding. En ik maak een scheiding op de volgende manier. Als eerst borstel ik al mijn haar naar achter. En dan pak ik deze kam. Dit is een puntkam. En je kan met deze punt kan je je scheiding trekken. Maar het kan ook met het kamgedeelte. En dat is wat ik nu ga doen. Ik kijk even hierachter in de spiegel, zodat ik weet dat het goed gaat. Eigenlijk zet ik de kam in mijn haar en dit laatste puntje, dat is waar de scheiding komt. Dan trek ik hem zo naar achter. En dan aan de achterkant flip ik mijn haar eigenlijk een soort terug. En dan heb ik een hele mooie scheiding. Dan check even of die in het midden zit. En bij mijn haar is dit altijd wat hoger, omdat ik vanuit mezelf hier altijd een zijscheiding heb. Maar dat geeft op zich niet zo. En vervolgens check ik met een spiegel of ook mijn achterhoofd het er mooi uitziet. Ja, dit vind ik wel mooi. Dit is gewoon redelijk. Niet helemaal recht, maar ook niet scheef. En dan ga ik beginnen met 1 van de vlechten. En ik begin altijd aan deze kant. Omdat ik deze kant het moeilijkst vind om te vlechten. En ik begin bewust met de moeilijkste kant. Omdat als die eenmaal zit, kan ik die gewoon laten. En de andere moet ik dan een beetje bijsturen. Zodat ze wel gelijk lopen. Niet dat de een hier loopt en de ander hier. Dus je snapt wat ik bedoel. Dus ik begin altijd met de moeilijkste kant. En dat is voor mij deze. En het gedeelte dat ik niet ga gebruiken, maak ik altijd vast in een staartje of een knotje. Zodat ik zeker weet dat ik die haren straks niet meepak in de vlecht. Ik ben al even gedraaid, omdat ik dan hoop dat jullie beter kunnen zien wat ik doe. Ik begin met een heel klein plukje hiervoor. En dat is eigenlijk een beetje zo'n gedeelte. En van dit plukje maak ik 3 strengen. En dan gaan we eigenlijk beginnen met vlechten. En een normale invlecht doe je altijd bovenlangs, bovenlangs. Maar met deze vlecht ga je onderlangs. Ik zal het even in slow motion laten zien. Ik heb hier de 3 plukken en dan gaat die onderlangs. En dan pak ik die, gaat die ook onderlangs. Dus dat is wat je doet. En vervolgens ga ik verder, maar dan pak ik telkens een pluk van de zijkant erbij als die er onderlangs gaat. En die doe ik dan bij de vlecht. Dat doe ik hier ook. Zo wordt de vlecht steeds dikker en dan krijg je echt een invlecht. Dus telkens pak ik er een plukje bij. En ondertussen trek ik hem wel goed aan, zodat hij lekker strak zit. En als je al het haar in je vlecht hebt, dan ga je hem gewoon heel strak doorvlechten. Gewoon nog steeds onderlangs, onderlangs.
En dan uiteindelijk, als je helemaal onder bent, dan doe ik er een elastiekje in. Zo, en dit is vlecht 1. En dan ga ik dit ook doen met dit gedeelte van het haar. En dat versnel ik gewoon heel even. Omdat ik normaal altijd hier een scheiding heb. Dus daarom doe ik met de punt van de kam. Trek ik heel even de vlecht iets hoger. Het is maar een klein verschil. Maar ik vind het altijd wel mooi. En je kan hem nu heel strak houden. Maar je kan hem ook een heel klein beetje los trekken. En dat doe ik altijd wel een klein beetje. Niet te veel. Want dan springt mijn haar er altijd tussenuit. Maar een beetje vind ik altijd wel mooi. Wordt de vlecht iets groter. En iets grover. En dan is dit eigenlijk hoe ik dit weer opvlechten maak. Dan gaan we nu door naar de haarringetjes. En ik ben wel heel benieuwd hoe dat zal werken en hoe dat zal staan. Dus let's go. En dit zijn eigenlijk de ringetjes. Ik denk dat je nu niet zo goed kan zien. Maar ik zal zo even een close-up ook invoegen. En wat ik doe is ik buig eigenlijk de ringetjes open. Ik buig de opening niet van elkaar af naar buiten toe. Maar naar de zijkant toe. Zoals je hier ziet. En wat ik dan doe is dat ik ze haak aan een gedeelte van de vlecht. En als dat is, dan buig ik ze weer dicht. En dat is eigenlijk wat ik ga doen over heel mijn haar. En in één zo'n pakje zitten 16 ringetjes. Dus ik ga er 8 per vlechthaak in doen. Nou, alle ringetjes zitten erin. En het was even een klein beetje een gepriegel, maar eigenlijk vind ik het wel heel erg leuk. Misschien zou je zelfs nog zeggen dat je wat meer ringetjes per vlecht erin kan doen. Maar ik vind het best wel gaaf of ik het elke dag in mijn vlechtjes zou doen bijvoorbeeld, weet ik niet. Maar ik vind het wel heel erg leuk voor een feestje bijvoorbeeld. Of een festival of zoiets. Voor speciale gelegenheden kan je dan net je vlecht wat opleuken. En dit is natuurlijk ook leuk als je 1 vlecht doet bijvoorbeeld. Of zeg maar 1 opvlecht over je hele haar. Of als je bijvoorbeeld een speelse zijvlecht hebt. Ik denk dat je met heel veel soorten vlechten kan je die ringetjes gebruiken. En dat vind ik wel heel erg leuk. Ik ben benieuwd of je zelf ook die ringetjes in je haar zou doen. En wat je van de opvlecht vindt. Laat het weten in de reactie. En dan zie ik je de volgende keer weer. Doeg!